Deze regering is allesbehalve serieus om de vele problemen in het land op te lossen. Vandaar dat het volk in 2020 keuze moet maken op andere partijen die wel staan voor ontwikkeling van Suriname. Dat zegt Belfort, ABOP-parlementariër. We voeren nu naar het vraaggesprek met ABOP-parlementariër Edward Belfort. RGB is gebeurd, RGB. Terwijl ik daar die vragen aan de minister heb gesteld. Is er geen enkele vraag beantwoord van mij. 9 vragen heb ik haar gesteld. De voorzitter van het parlement die zei, ik heb geen bewijs. Maar waarom gaat ze dan de hypotheekbewaarder ontslaan? Of waarom heeft ze gepoogd mevrouw Samsudeen de hypotheekbewaarder te ontslaan? Dat zou uit de verf komen als ze die 9 vragen van mij had beantwoord. Dan zou je zien die link van RGB met SPSB. Want daar op Noord, op een eigendomsterrein van iemand, bouwt SPSB. Maar ik heb ook gevraagd, is het terrein gekocht, overgenomen, maar wat is de titel van de grond? Wie is de titelgerechtigde? Al die vragen heb ik gesteld, niet zomaar. Want de voorzitter doet alsof mijn vragen niet goed zijn. Maar kijk, vandaag de dag is mevrouw Samsudeen, ze heeft ontslag ingediend. Daarvoor had ze gepoogd de hypotheekbewaarder te ontslaan. Want ze dacht, die geeft mij informatie, maar is niet waar. Dus zo ziet u, dat land is nu in een heel ernstige situatie beland, waarbij zaken die wij in films zagen, drive-by shooting enzovoort, daarna auto in brand gestoken, vlak hier nu gebeurt. En de autoriteiten zwijgen. Ik hou mijn hart vast. Echt waar, het is heel ernstig. En de mensen zijn, de burgerij, de gemeenschap is nu bevreesd. In angst leven ze. Ze moeten bevrijd worden van deze situatie. En er is namelijk één partij die dat kan doen. En dat is de geel-zwarte partij van mij. We hebben die bevrijding in ons. En we gaan daarvoor binnen deze 10 maanden moeten de kiezers de juiste keuze maken om op de juiste partij te stemmen en de juiste kandidaat voor het presidentschap naar voren te brengen. Dan kunnen wij dit land nog redden. Dit land kan nog gered worden. Ik ben begonnen met dit land kan nog gered worden. Anderen hebben het overgenomen. Gemaakt van Plan Red Suriname. Ik heb gezegd, we moeten overgaan naar dollarisatie, want de koers is verschrikkelijk. En als je die dollarisatie invoert, dan werk je al die schommelingen weg en die devaluatie weg. Cambios hoeven niet meer te overdrijven met koersen. En alle dingen zijn studie gemaakt over zaken. En we hebben buitenlandse partners al om goedkoop huizen te bouwen. Al die gronden die mevrouw Samsudeen en anderen hebben genomen en niet in cultuur gebracht, al die gronden gaan we middels wetgeving terugvorderen in de boezem van de staat. Bouwrijp maken, verkavelen ten behoeve van de Surinaamse gemeenschap. Want dat komt de gemeenschap ten goede. En ik heb ook aangegeven hoe. Een oud-notaris, meneer Kalu Jatnanan Singh, heeft daarop gereageerd. Heeft een presentatie gehouden. Heeft een erodoctoraat daarvoor gehad. U ziet, het is wel mogelijk. Een andere universiteitsdocent heeft daar ook gepromoveerd daarop. Mevrouw Akal. Dus er is kennis, er zijn mensen in Suriname, we gaan het doen met Surinamers. Meneer Kalu Jatnanan Singh is niet van mijn partij. Ik heb ook niet meer gesproken hierover. Mevrouw Akal heb ik ook niet meer gesproken hierover. Maar je ziet, de mensen zijn bezig. En daarom zeg ik, iedereen is nodig. Meneer Jatnanan Singh is een van ze. Oud-notaris, meester Jatnanan Singh. Dokter Akal. Begrijpt u? Die mensen zijn nodig om middels wetgeving al die gestolen gronden die niet in cultuur zijn gebracht, het boedelprobleem op te lossen. Er is genoeg grond voor iedereen. Voor iedereen is er genoeg grond, gelooft u mij. Maar je hebt de juiste persoon nodig op die stoel van de president om dat alles te realiseren voor de burgers van dit land. Schoolgeld. We zijn een land in ontwikkeling. Waarom moet het zoveel betaald worden voor basisonderwijs, 250 SRD? Universitair onderwijs bijna 2000 SRD. En al die mensen die onderwijs moeten genieten zitten thuis, want ze kunnen het niet betalen. Dan moet je een modus creëren als servant leader, als visionaire leider, om te zeggen, nee, wij zijn een land in ontwikkeling, op alle niveaus, schoolgeld gratis, want we moeten kader kweken. Maar dat doe je nou niet. Je jaagt de mensen weg met het geld.
Hetzelfde ook, iemand is nu bang om een auto aan te schaffen, want we moeten rij- en voertuigenbelasting gaan betalen. Al die dingen willen wij realiseren. Zelfs auto's die u hier ziet rijden, hebben wij in ons ontwikkelingsplan ABOP. Om deze auto's heel goedkoop naar hier te brengen. Heel goedkoop. Je hoeft nu niet te gaan kopen op een automarkt. 10 maanden nog wachten. ABOP is in het beleidscentrum. ABOP heeft het presidentschap in zich. Dan gaan wij u tonen dat al deze auto's met minder dan de helft van de prijs naar hier gebracht kunnen worden. Al die huizen die gebouwd moeten worden. Ik ken die bruisingwoningen van vroeger. Hè? Die modellen willen wij bouwen voor de mensen. Heel goedkoop. De arbeiders zijn er. Al die jongelui die op straat hangen. Begrijpt u? Gaan wij pakken en trainen samen met de gedetineerden. En de families die willen helpen. Gotong Rayon model. Dat hebben wij als ABOP. Dus ik klaag niet alleen. We hebben het plan al. Huisvesting is een belangrijk ding. En nadat je afgestudeerd bent, je huis inrichten op een goedkope manier. Wij hebben de kennis, wij gaan die middelen hier naartoe brengen. Geef ons de ruimte. Geef ons de kans. Wij kunnen tonen dat kader niet meer weggaat. Dat al die verpleegkundigen hier blijven. Want waarom gaan die verpleegkundigen weg? Ze willen straks een perceel kopen, ze willen een huis erop neerzetten. Maar in Suriname is dat onmogelijk. Een kavel 350, 400 vierkante meter, tussen 10 en 15.000, 20.000 euro. Wanneer gaan ze klaarkomen met aflossen? Is een strop om je hals zetten. Gaat u niet weg, verpleegkundige? U hoort mij goed. U kent mij, ik steel geen gronden. Ik ben een man van woord. Geef ons uw stem. En wij zorgen ervoor dat u genoeg ruimte hebt om te bouwen. Wij komen met 20 modelwoningen. Van de man van de straat, de hosselaar, tot de universitair afgestudeerde. Iedereen komt aan bod. Die modelwoning hebben wij. Laagbouw, steen, hout, hoogbouw, alles hebben wij. Ook die modelbruiswoningen gaan wij voor u neerzetten. Geef ons de ruimte Suriname in ontwikkeling te brengen. Is niet zo moeilijk. Maar zeg ik, je moet de juiste persoon, met de juiste attitude, het juiste gevoel voor de samenleving hebben. En dan gaat u zien, toen ik op het ministerie van Justitie was, toen ik zei, ik waarschuw de criminelen om geen misdaad te begaan. En die je hebt begaan, kom je aanmelden. Iedereen lachte me uit. Iedereen lachte me uit. Mensen bespotten me. Van ja, look en, nou maar dan kom je aan de zomaar, en dan mijn takkie, die zijn dat die. Ik weet nog, mensen van de NDP in het parlement. Wat zo'n rotzooi is dit is rommel wat die man zegt. Niemand gaat zich komen aanmelden. Gelooft u mij, meer dan 100 mensen hebben zich aangemeld. En dat heeft gemaakt dat de topman van Interpol, meneer Nobel, Ronald Nobel, hier te land is gekomen. Interpol paspoort overhandigd als blijk van waardering aan mij. Voor het eerst heeft hij voet in Suriname gezet. Vanwege mijn beleid. En in mijn periode waren er minder doden door politiekogels. Van hele geschiedenis van Suriname. In mijn periode minder doden. Meer aanmeldingen. En als die mannen in het gevangen waren, caterpillar training, skills bijgeven, aandragen, alfabetiseringscursussen geven. Ik ging zelf in de gevangenis om met de gevangenen te praten. Want het zijn mensen. Ja? Ik ga niet op die stoel van de rechter zitten, want ze hebben hun straf al gehad. Wat je moet doen is werken aan terugkeer naar de society. En dat deed ik op een heel vriendelijke manier. Dat zelf was niet goed voor de mensen. Die dus met andere bedoelingen waren om mensen te doden. En ik zeg, ik ben geen levensgever. Ik ga het leven van iemand niet ontnemen. Wat ik moet doen, jou zeg maar bereid maken om zelf in de gemeenschap te arbeiden en te zorgen voor jezelf. Dat hebben we gedaan. En wat er nu gebeurt, gelooft u mij, is niet om naar huis te schrijven. Suriname verdient dit niet. Dit is heel ernstig. Binnen 1 week 3 doden. Waarvan in 1 geval 2 bij een drive-by shooting. We hebben een dode daar gehad in een Brokkepondo in de stad 1. Weer 1. Niemand praat over de verkeerscriminelen. Kijk hoe het veiligheidsplan van mij verminderd wordt uitgevoerd. Meneer Bouters heeft het plan gestolen. Het plan was niet zo. Het plan was helemaal compleet. Zelfs de gevangenissen zouden voorzien zijn van camera's. Kijk wat daar in die Kerry Hassad is gebeurd. Niemand weet wat er is gebeurd.
Men heeft zoveel penitentiaire ambtenaren achter sluit en grendel geplaatst, omdat ze de waarheid moeten vertellen. Men is bezig te onderzoeken. Waarom moeilijk als het makkelijk kan? Camera's zijn er, dat zou ik plaatsen daar in alle gevangenissen en alle politiecellen zouden voorzien zijn van camera's. Mooi zien, meneer Bouters, gewoon scoren met het plan. Kijk, het cameraplan werkt niet. Ga kijken vandaag de dag in die Raghandiweg. Die bussen rijden nog steeds op de rijwielpad. Ze halen constant in. Op alle kruisingen, Wild West. Men komt aangereden. Oh ja, niemand kijkt. Woep, de roodlicht. Ja. Dat zou verboden worden. Waarom? Ik had license plate reader, nummerplaat, lasers zou in het plan opgenomen zijn. En dat hebben ze eruit gehaald. En dan zit hier nu een vermengd plan. Dus men steelt van alles. Zelfs mijn plan is gestolen. En het wordt vermengd uitgevoerd. En kijk wat er nu gebeurt. Suriname leidt eronder. Onder alles leidt Suriname. Het is heel erg triest met dit land. De regering kan het werk niet aan. Dan kan je wel mooi zeggen, we can do the job. Maar hij vergeet wat. We cannot do the job. Not moet erbij. Ja? I cannot do the job. Mrs. Chairwoman. I cannot do the job. Dat zou de president daar moeten zeggen in het parlement. En op die truien van mensen hebben gedrukt. I cannot do the job. I must go to jail. Yes. Dat moet hij achter zijn trui zetten. Zelfs mijn neknaam, mijn roepnaam heeft hij gestolen. Hij noemt zichzelf Tijger. Tijger, terwijl iedereen weet, Belfort wordt Tigri Barba genoemd. Vanaf ik minister aanzat, tot nu toe. En alles van mij kopieert hij. Maar rein geweten heeft hij niet, dat heb ik wel. Idee om dit land, de natie te verheffen, heeft meneer Bouters niet. Het land verpauperd, het land is verzuipt. En hij en zijn omgeving alleen hebben het goed. En de gemeenschap, bijna 560.000 mensen, lijden onder één man. En het land moet bevrijd worden. Daarvoor gaan wij. Bij een verkeersongeval zijn 13 personen in een trench beland. 3 kinderen, een baby van 1,5 maand oud, een kind van 3 en 1 van 7 jaar hebben zware letsels opgelopen. De overige inzittenden hebben lichte verwondingen opgelopen. Het verkeersongeval heeft zich voorgedaan aan de Kennedyweg. De afdeling Public Relations van de politie meldt dat de bestuurder Miguel K. heeft verklaard dat hij bij het beschrijven van een bocht de controle over de besturing van het voertuig had verloren. Daardoor ging de bestelwagen over de kop en belandde het in de aangrenzende trench. De 3 kinderen zijn voor medische behandeling opgenomen in het ziekenhuis. De baby is met een bovenbeenfractuur opgenomen op de afdeling Intensive Care. Het rijbewijs van de 33-jarige chauffeur is ingevorderd, terwijl de bestelwagen voor herkeuring in beslag is genomen. Het ongeval deed zich voor op 27 april.